Janne, moet aan elkaar schoon maak, jong. Kijk hoe leer is school goed. Blij ik alleen in die huis. Ik is jou callcenter agentie. Wie is binnenkant die telefoon? Mijn vader, het lijkt me het gaat een roffe dag bij jou. Ja, hoop ze zo gaat onderbroek. Jij is dus mijn best man van mijn wereld. Ik klaar mijn bachelors gereed. Ik en jij gaan naar Mabia toe. En het lekker kennis, zo jij moet jezelf lekker fix bro. Hoe kan fit zijn jij uit Paksteen? Wat de kooi op Leni. Hey, als je respect. Jij gaat naar mijn trouwbed zo skali. Hoe dat doen? Wat is zeker van die trouwzaak? 100% bro. Maar je kunt je voeten, als zijn zo lang. Dus die pad springbok toe. Hey, gaat jy saam of nie? Ja, Kyk hier, my skoonpa gaan sy Mercedes vir ons leen. So ons gaan weer skit soos narkatte. Maar die pad is ver man, die ding gaan weer vuil is. En jy die mense wat die ding kan vas vir ons. Ons is mos gentlemen. vol skawas en swak op. Jou karre ruik soos 'n nuwe baba as dit klaar is. Alle mense van Namibia sê Toruru. Loop maak 'n draai by Full Car Wash in Swakopmund, waar na elke derde wash jou vierde een vir free is. Kry julle shandies by mekaar en laat vol julle stof en skaamte laat staan. Yo, ek kan nie wag as sy my van kry nie. Asseblief toch, hoe verstaan ze dat moet dat doen? Van is plaatjes, maar hulle huise dak lek.